beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing? Dat kan ik nog helemaal herinneren. Dat hij aan mijn vader en mijn moeder ging en ik in de zenuwen. Oh ja. Ja, toch wel. Ja. Tjitske, hoe komt dat in 2 jongen? Er werd een tijdje, zei ze, maar hoe wordt ASO bij je? Nou, ik net. Wij hebben onze trouw-event. We hebben een activiteitencommissie hier in het dorpshuis en we proberen een leuke ding naar het dorpshuis te krijgen en dan ben we wel eens een brainstorming. En ik ben trouwd, maar ja, het loopt al onder in de kast, we doen er niks meer mee en ik wist zelf ook wel nieuwsgierig. Hoe is mijn boervrouw trouwd of hoe is nou, een vrouw die direct in een activiteitencommissie trouwt, hoe hij die dingen. En uiteindelijk, ze weet wie dat net van elkaar. Nou, en op zo'n manier proberen we om dat een beetje kenbaar te maken. Ben je z'n 4 erachter ik? Ja, wij zijn uitkleren. Ja, 51 jaar ben ik trouw. Man in man. Ja. En wat wie het voor daar? Weet u dat nog? 29 september, prachtig stralend waar. Jongens, zo'n 60 is het trouw. Dit is van mijn Webber. Daarom draag ik hem. Ja. En hoe bijzonder is dat? Dat is heel bijzonder. Dat is heel leuk. Moet je zelf ook trouwen? Ja, dat is wel het plan. Ik ben zo'n 60 getrouwd, dus hij is 52 jaar. Ja. Ik heb hem zelf maken. Als ze zo snel in kunnen wel eens even passen. Nou, hij paste zo mooi. Nou, ze wil wat showen. Nou, dat is hartstikke leuk. Ja. 48 en een heel jaar. 29. Ja. Ik heb hem zelf maken. Ja. Dus, En hij past nog? En hij past, nou ja. Je zit net alleen meer zo goed. Nee. Ja, dat denk ik ben er wel een beetje grootschopt. Let me samen zeggen, ik pas er net meer in. Nee? Nee. Ah joh, pak ik nog? Ja, net? Ja. Met vest. Wat zo? Met vest. Oh, mooi vestje, ja. Ja. En zo'n lijfdoekje nog, hoe heet dat? Hofjet. Dat heerde er gewoon bij. Joh. Ja, ze gingen over hakken in huizen, ja, dat dienen ze net, joh, trouwden. Waarom is hem bewaarder dan? Ja, ik kon hem net voorgaan. Nee, ik vond het zonde om hem, ja, dat deel is nog een keer uit, jong, kleren. Hij is van mij en hij bloot ik van mij. Het is wel leuk om even om te hebben. Ik vond het wel heel spannend, ja? Ja, hè? Heel spannend, ja. Wie het op de DICE zelfs spannend? Kijk, nee, eigenlijk nee, dat ging gewoon nee. Toen ik wel vrij rustig. Ik vond het super dit spannender dan toen. Ja. 33 en heel eerlijk. Ik ga net officieel vregen, maar ik ga ooit. Mijn schoonheid die hek wel vregen, ik mag het trouwen man. Weer is pak. CNA Betun, Leger des Heils. Ik denk dat dat wat de heat wasken is. Of ik ben wat groeit, maar nee, de vrouw past er nog wel in. Maar nee, ik net meer. I think I wanna marry you.